Zeeuwse horeca teleurgesteld. Terrassen nog lang niet open. Het is maandag 22 maart. Dit is Zeeland Nu. Klap in het gezicht, zeggen ondernemers. Doorgangsweg Sas van Gent eindelijk weer open. En sterilisatie kan alternatief zijn voor afschieten. Goedenavond. Een klap in het gezicht, zo noemen Zeeuwse horecaondernemers het bericht dat de terrassen met Pasen zeer waarschijnlijk niet open mogen. Vanuit het regeringsoverleg is naar buiten gekomen dat grote versoepelingen van de coronamaatregelen er niet in zitten. En dat is een tegenvaller voor de Zeeuwse horeca, want voor hen is het paasweekend belangrijk. Op de markt in Goes staat verslaggever Remy Oppeneer. Remy, ja, ik zie nog geen terrassen achter je en dat blijft dus nog wel even zo. We praten erover met Frank de Reu, afdeling Zeeland van de Koninklijke Horeca in Nederland. Meneer de Reu, een paar maanden geleden stonden wij hier, ook op de markt in Goes. En toen zei u van, nou, als in maart de horeca niet open is, dan zou wel eens misschien een derde tot misschien wel de helft van de horeca failliet kunnen gaan. Hoe is die situatie nu? Nou ja, we gaan voorlopig nog niet open. En als we kijken naar wat er morgen mag worden geroepen, de situatie is slecht. We worden feitelijk in leven gehouden met wat subsidiestromen die er zo her en der vanuit de overheid komen. En het belangrijkste is het perspectief waar we met z'n allen zo op hoopten en die er eigenlijk met Pasen zou komen. Ja, die is er vooralsnog niet. Ja, dat lijkt me pijnlijk voor u als horecaondernemer. Dat is niet alleen voor ons als bestuurder bij Horeca Nederland heel pijnlijk, maar ook voor ons eigen bedrijf uiteraard. Ja, voor uw eigen bedrijf ook. Een pijnlijke conclusie. Pijnlijk is het ook voor de twee horecaondernemers bij wie we vandaag langs gingen. Want zij waren volledig klaar voor om binnenkort open te gaan. Wij zijn het zelf ook wel een beetje beu. En we willen eigenlijk gewoon door. Alles stond er klaar voor, ook hier in Veren. Het geduld van de horecaondernemers wordt opnieuw op de proef gesteld. Zoveel wikken en wegen zou het worden. En ja, toen hadden we al zoiets van, ik denk niet dat het gaat gebeuren, maar je krijgt toch wel weer hoop. Je rekent er een beetje op en dan is weer een teleurstelling dat het niet mag. Ja, dat is eigenlijk nog wat het ergste. Steeds het uitstellen van we mogen open. Ze begonnen in oktober van we gaan 2 maanden dicht. Hè. Maar ja, uiteindelijk zijn het er alweer 6. En hoe lang gaat het nog duren? Frits en Simone Heijnen namen bijna een jaar geleden restaurant Oranjeplaat in Arnhem-Muiden over. Ze zijn ondertussen langer gesloten geweest dan open. We zijn 4 maanden open geweest van de 12 maanden. Ondanks het feit dat ze de bui al wel een beetje zagen hangen, is de klap toch groot. Wetende dat het paasweekend het moment is dat er weer geld binnenkomt. Pasen, Hemelvaart, Pinksteren. Ja, dat zijn toch dagen dat wij flink wat kunnen verdienen. En ja, dat mis je nu gewoon weer. En het wordt gewoon heel zwaar. En het gaat niet om een paar duizend euro per maand, maar het gaat gewoon om tientallen duizenden euro's per maand. Als we over 10 weken pas open mogen, ja, dan zijn we straks 8 maanden achter elkaar dicht. Ja, dan kun je het wel uitrekenen natuurlijk. Deze ondernemers hebben nu de stille hoop maar gevestigd op 1 juni. Zijn jullie acties van plan? Hebben jullie zoiets van, nou, het wordt tijd om op te staan richting Den Haag? Nou ja, opstaan doen we al heel lang. En ook vandaag is er weer overleg geweest met 2 ministers. Eigenlijk willen we ze heel duidelijk maken, en dat doen we al een aantal weken, dat wij onderdeel zijn van de oplossing in plaats van onderdeel van het probleem. En die mindset die vinden we niet bij de 2 verantwoordelijke ministers. En die moet er eigenlijk wel komen. En onderdeel zijn van de oplossing betekent dus straks geen volle parken, maar een terras waar gereguleerd mensen kunnen eten en drinken. En dat is uiteindelijk waar we heel graag met ze in overleg willen. Er ligt een prachtige routekaart waarin heel duidelijk staat onder welke condities en hoe we open kunnen. Maar dan moeten ze wel het geloof daarin hebben dat het ook op die manier kan gaan werken. Ja, je hoort het, Ariane. Onzekerheid alom en het is afwachten wat zich de komende weken gaat ontwikkelen. Vanuit Goes, dankjewel Remy Oppeneer. Na een afsluiting van ruim 2 jaar is de Westkade bij Sas van Gent weer open. Met het weghalen van de laatste versperring kon de weg ter hoogte van kunstmestfabrikant Roger rond het middaguur weer gebruikt worden. Een zeer heugelijk feit, ik kan niet anders zeggen. Het heeft een hoop ellende gekost, ook zeker voor de middenstand. Sas van Gent wat bijna niet meer bereikbaar was. Dus ja, alleen maar lof ook naar de aannemer die alles binnen de gestelde termijn heeft gerealiseerd. De kade was 2 jaar geleden in zo'n slechte staat dat hij spontaan kon inzakken. Nu zijn er onder meer nieuwe damwanden geslagen. Dat de drukke doorgangsweg was afgesloten was lastig. Ja, het is bijna niet te bedenken wat voor een impact dat heeft op winkels, eigenlijk op het bezoeken van elkaar. Heel lastig. Blij dat het weer open is.
Bij het bijtincident met een hond gisteren in Terneuzen blijken niet 2, maar 3 mensen gewond te zijn geraakt. 2 van hen konden ter plekke door medisch personeel worden behandeld. 1 persoon ligt nog in het ziekenhuis. De politie maakt geen zaak van het voorval, omdat er geen aangifte is gedaan en omdat de eigenaar van de hond het dier inmiddels heeft laten inslapen. De politie geeft geen informatie over de slachtoffers, maar vertelde eerder dat het onder andere ging om een meisje van ongeveer 12 jaar oud. En tijdens het voorval moest de politie ook 2 jongere kinderen met een ladder van de bovenverdieping van het huis halen. De thermisch gereinigde grond die in de dijk bij Perkpolder is gebruikt, is niet helemaal ingepakt in klei. In tegenstelling tot wat Rijkswaterstaat heeft verklaard. Daardoor zouden verontreinigingen kunnen weglekken. Het blijkt uit een vrijgegeven rapport van het kennisinstituut Deltares. En ook valt in het rapport te lezen dat er hogere waarden zijn gemeten van vervuilende stoffen als arsen en chroom. Landbouwers in de omgeving strijden al jaren tegen de grond die in de dijk is gebruikt en proberen via de rechter maatregelen af te dwingen. Van de Zeeuwse kandidaat-Kamerleden heeft Barbara Oomen in Zeeland de meeste voorkeurstemmen gekregen bij de verkiezingen afgelopen woensdag. Oomen staat nummer 20 op de PvdA-lijst en kreeg ruim 4700 Zeeuwse stemmen. De volgende, Jacqueline van den Heel van de VVD, kreeg bijna 2000 voorkeurstemmen. En CDA Jobe van den Berg, zij kreeg bijna 1800 stemmen in Zeeland. In totaal zijn in Zeeland 16.000 voorkeurstemmen gegeven aan Zeeuwse Kamerkandidaten. Paul Hameteman is vastberaden. De 17-jarige zeiler uit Zierikzee wil de wereldtop halen. Vorig jaar in oktober werd hij al Europees kampioen bij de junioren. En nu wil hij zijn dromen ook waarmaken tussen de grote mannen. Snelheid, adrenaline van het racen tegen de andere boten. En natuurlijk, ja, het is gewoon prachtig op het water. Natuur, wind, golven in je gezicht. Ja, dat is voor mij echt het ultieme gevoel. Daar word ik heel happy van, ja. I'm Jeremiah Dixon, I am a Geordie boy. Glass of wine with you, sir, and the ladies I'll enjoy. Mijn vader en mijn opa die zitten in de boten. En nou ja, op mijn 8e moest ik op zeilles. En zo is het begonnen. Heb ik eerst een paar jaar in Zierikzee gezeild in de haven bij de watersportvereniging. En daarna ben ik in Wolfensdijk begonnen met wedstrijden varen. En ja, dat is een beetje uit de hand gelopen. Gardameer in Italië is toch wel een hele mooie plek. Scheveningen, waar we meestal trainen, is het ook wel, ja, vind ik ook wel een gave plek. En de Grevelingen hier is toch stiekem nog wel eigenlijk misschien mijn favoriete plekje om te varen. Het is hard werken, het is veel trainen. Misschien wel meer trainen dan de rest en ik moet er ook wel dingen voor laten. Maar ja, mijn droom is om op een gegeven moment op de Olympische Spelen te staan en gewoon onderdeel uit te maken van de wereldtop in de laserstandaardklasse. In de jeugd was mijn bootsnelheid, dus vorig jaar was dat wel mijn sterke punt. Ik ging gewoon een stuk harder dan de rest en bootsnelheid krijg je door een stukje gevoel, maar vooral heel fit zijn en heel veel uren maken. Nu ik naar de Olympische mannenklasse ben overgestapt is het niveau een stukje hoger. Dus ik ben nog lang niet een van de snelste. Maar ik hoop dat dat wel weer mijn kracht kan worden. Over 10 jaar. En dan hoop ik een gouden medaille te hebben in mijn nachtkastje. Dat is wel de droom. En hopelijk ben ik rond die tijd een van de beste zeilers die er ooit is geweest. Het afschieten van herten doet altijd veel stof opwaaien. En daarom staan de meeste politieke partijen achter het experiment om de damherten op het eiland de Haringvreter in het Viersemeer te steriliseren. Want dat kan volgens dierenartsen een goed alternatief zijn voor afschot. De damherten op de Haringvreter, een eilandje in het Viersemeer, zijn al jaren een hoofdpijndossier voor Staatsbosbeheer en de provincie Zeeland. De populatie groeide van 2 tot ruim 700 en dat is te veel voor het eiland, zo werd besloten.
Na jarenlang juridisch en politiek getouwtrek werd in 2019 begonnen met het afschieten van meer dan 500 herten. Niemand vindt het leuk om dit te doen. Ik bedoel, die herten zijn prachtig. Mensen vinden het prachtig dat die herten hier rondlopen. Het is werk wat uitgevoerd moet worden, hoe pijnlijk dat dan ook is. Dit jaar moet de populatie teruggebracht zijn tot 150 en op dat peil gehouden worden. Omdat afschot maatschappelijke onrust veroorzaakt, wordt er gezocht naar een alternatief. We zijn hier om wat van deze hinders te steriliseren. Dat om de overbevolking binnen dit kamp te voorkomen. Maar wat ons betreft is het eigenlijk ook een hele mooie testcase om te zien of we dit mooi kunnen gebruiken om straks het afschieten van grote gazes in natuurgebieden te voorkomen. Volgende stap zou een experiment op de haringvreter moeten zijn. Daar zou onder andere de provincie toestemming voor moeten geven. Als het aan mij ligt, dan gaat dit een succesvol onderzoek worden. Het is ontzettend interessant. Het is echt op een andere manier kijken hoe je een dierpopulatie beperkt kan houden. Ook veel politieke partijen zijn wel te porren voor het idee. Wanneer dit een experiment is op kleine schaal, goed doordacht, ja, dan kunnen wij daar wel achter staan als CDA. Wanneer we dat gewoon op een menselijke manier aan kunnen pakken, denk ik dat dat aan te bevelen is. Maar voordat er daadwerkelijk gesteriliseerd kan worden, moeten er nog veel neuzen dezelfde kant op. Staatsbosbeheer moet akkoord gaan en de Centrale Commissie voor Dierproeven moet afwegen of sterilisatie een acceptabele manier is. Faunabeheer Zeeland, dat toeziet op de grootte van de kudde damherten op de haringvreter, ziet nog wel wat bezwaren. Er moet in het veld geopereerd worden, je moet die dieren nog van dichtbij genoeg zien te benaderen. Er wordt een dier met een verdovingsgeweer verdoofd en dat geeft rumoer. En dat geeft rumoer binnen de groep damherten, maar dat geeft ook rumoer voor de overige soorten. En afgezien van de impact van de behandeling, moet de commissie ook de ethische afweging maken tussen het ontnemen van de voortplanting of doodschieten. Dat vind ik wel een hele moeilijke vraag. Voor mij is eigenlijk de essentiële vraag of de essentiële discussie is van waar veroorzaak je meer of minder dierenleed mee? Ja, die afweging kan ik me wel voorstellen. En dan zou ik zeggen, ga bij de bron beginnen. Dan zou sterilisatie de eerste optie zijn. Maar wanneer je de populatie op 150 wil houden en je houdt dat jaarlijks bij door afschot, hebben wij daar ook geen bezwaar tegen. Kijk, in de natuur is een dier wat onvruchtbaar is, die staat heel laag op de sociale ladder. Want die zorgt niet voor een continuering van een populatie. Dat zou kunnen betekenen dat ze verstoten worden of in ieder geval dat ze heel laag op de ladder komen te staan. Dat effect weten we nog niet op de lange termijn. Bovenop alle haken en ogen komen ook nog de vragen: wat kost het en wie gaat dat betalen? Die moeten eerst beantwoord worden voordat de haringvreter een kraamkamer wordt voor een alternatief wildbeheerbeleid. Aan de Zeeuwse kust was het vandaag guur, maar droog. Maar meer landinwaarts waren er toch ook al wel buien. De lente laat zich overal zien. Kijk maar naar deze foto, genomen in Vlissingen. En de komende 2 dagen dan trekt de regen weg en wordt het ook weer warmer. Al zal in de tweede helft van de week toch weer wat neerslag vallen. En meer informatie over het weer in Zeeland straks na onze serie In Beweging zometeen. Nog een hele fijne maandagavond.